6+1 est une agence de publicité qui a ouvert ses portes à Bruxelles il y a 1 an et demi. Ses 6 fondateurs sont aujourd'hui en réunion. Oké guys, we zitten even samen om een evaluatie te maken van het eerste jaar. 6+1 s'organise autour de 4 piliers. Stéphane est responsable du pilier stratégie. Strategy is finding out where to go and how to get there. Onze visie, waar willen we op lange termijn staan of voor bekend staan, is sparking a new client-centric advertising generation. En onze missie, thinking outside the advertising box to realize the client's real objectives. Hoe evalueren we dat? Benoît, qui a une vision personnelle de la créativité, se charge du pilier créa. Jij vindt geen creativiteit, creativiteit vindt jou. Jérôme s'occupe du pilier que 6+1 appelle I. Les principales tâches du département I, c'est tout ce qui touche au web, au mobile et aux social media. On travaille en collaboration avec toute l'agence pour trouver des solutions qui vont être déclinées sur tous ces supports-là. Durant l'année écoulée, 6+1 a collaboré avec 3 stagiaires. Eigenlijk zou je die vuurtoren en die lichten dan weg moeten doen. Ja. En dan, zoals Philippe zegt, misschien wel die haven, maar ik vind dat je dan ook Linkeroever mist. Le travail des stagiaires s'est essentiellement concentré sur le pilier studio, géré par Philippe. Studio houdt zich bezig met de realisatie van de strategie en het creatief idee. Concreet is dat alles wat foto is, graphic design, film, animaties maken en ook het optimaliseren van presentaties naar de klanten bijvoorbeeld. Ja, in praktijk, alles wat wij doen is eigenlijk, het moet schoon zijn, het moet coherent zijn en het moet juist zijn. J'ai vraiment senti que je me suis intégré à l'équipe. Voor mij was het wel een nieuwe manier van werken, want op school hoort altijd dat het in vakjes gesplitst wordt. On s'intéresse aux nouvelles idées, on apporte quelque chose de nouveau, c'est sûr, je travaille pas de la même façon que Benoît ou que Philippe, mais c'est pas grave, on met toutes nos idées ensemble et donc ça c'est vraiment un point positif chez eux. We hebben 3 goede stagiaires gerecruiteerd. En ik vind dat dat eigenlijk echt de magie is geweest van 6+1 dit jaar. Dat wij eigenlijk de meerwaarde gevonden hebben, ook bij de studenten. Omdat we ze ook 100% hebben geïntegreerd in het agentschap. Marc, qui est le photographe de 6+1, est par nature sensible aux aspects esthétiques. Pour moi, la photo, c'est synthétiser les idées du client. Bien sûr, on peut jouer sur le style, mais on doit toujours respecter le message que va transmettre l'image. Axel a également rejoint le pilier studio. Je m'occupe également de vidéos et de tout ce qui est copywriting en français. La collaboration avec les stagiaires s'est avérée productive. Tant et si bien qu'est née l'idée d'ouvrir un nouveau bureau entièrement dirigé par des étudiants. 6+1 a alors demandé à Sydney, Isabelle et Caroline d'élaborer une campagne de recrutement destinée à éveiller l'intérêt des étudiants de dernière année. Ce making-of est la réalisation de la campagne Ik ben je hond niet, je suis pas ton chien. Le but était de donner envie aux étudiants de dernière année de s'inscrire et ainsi se donner une chance de participer au stage de leur vie en mettant sur pied leur propre agence de pub. 6+1 avait le projet justement de créer une campagne interpellante pour les étudiants. Een campagne die eigenlijk de mensen direct in het oog springt. On a réfléchi vraiment tous ensemble à ça. Ce que tu veux pas, être traité comme un chien et ne rien faire, faire le café, faire les photocopies. Het is anders, het is niet braaf, het is wel gedurfd. Tu veux pas être le chien, bah alors prends un bon stage, on te donne un bon stage, on te donne des responsabilités, saisis ta chance et participe. Ik denk wel, het is wel natuurlijk een groot risico voor ons. We zijn maar pas begonnen, uiteindelijk 1,5 jaar geleden. Maar het feit dat we denken om een reclamebureau te geven aan die studenten, gaat het echt de omgekeerde wereld zijn. Nous allons faire un stage chez eux. Laat toch openstaan hoeveel studenten er kunnen meewerken. Ik zou zeggen, we hebben 2 selectiedagen. We geven ons nog geen echt objectief wie, wat en hoe. Gewoon zien we dat er binnenkomt. En ik denk, als er echt talent in zit en als we 10 supertalenten vinden, dan moeten we openstaan voor 10 studenten. Maar daar moet toch iemand zijn die dat een beetje kan overkoepelen. Ja, absoluut. Want dat beheren, al die studenten, contacten met de scholen, al die administratie in orde brengen.
Ja, daar kunnen wij ons niet mee bezighouden. Ik heb Wout gezien deze weekend en hij is juist gestopt met zijn job. Wout is iemand die ook in de reclamewereld zit. En hij is nu echt op zoek naar iets nieuws. Iets dat hem weer de drive geeft. Hij gelooft er ook niet meer zo in. En de reclame van zijn laatste ervaring was niet zo positief. Wout se charge rapidement de la coordination du projet. We moeten gaan het talent van morgen gaan opzoeken. Ik denk dat we echt actief gaan moeten gaan zoeken naar scholen. Niet verwachten dat ze automatisch naar onze website gaan. Et essayer de motiver un maximum de jeunes de s'inscrire sur le site Je suis pas ton chien, ik ben je hond niet. Afin qu'on a vraiment la crème de la crème. Benoît, Wout et Philippe se rendent à Liège afin de jeter un œil aux travaux de fin d'études de quelques étudiants. Je pense que le projet Je suis pas ton chien est très intéressant pour les étudiants parce que c'est pas facile aujourd'hui de trouver un stage. Donc c'est une possibilité supplémentaire pour eux. Et je trouve que depuis la rencontre avec l'équipe de 6+1, il y a vraiment un bon contact qui se fait, donc je suis en confiance. Apparemment, il y a 14 étudiants qui sont intéressés. Voilà, c'est ça. Donc ce serait bien de peut-être nous faire vite montrer qui, quoi, comment. Voilà, ça, et puis alors on va vraiment aller les voir, on va en discuter. Et puis on va finalement, on va pas prendre une décision tout de suite. On va délibérer chez nous. Tout à fait. Et puis on va les inviter pour venir alors par après. Oui, ça va, ok, parfait. Ça va? On fait comme ça. Barbra Streisand. Les trois hommes rencontrent 14 étudiants et leur demandent de brièvement défendre leur projet. Bien que le niveau varie énormément d'un étudiant à l'autre, la créativité ne manque pas. Barbra Streisand. Ik vind het verbazend uitgewerkt. Ik vind het heel origineel. Ik vind de uitwerking niet altijd even sterk, maar ik vind wel... Dus, Ze zijn student. Ja, het is een kwestie van middelen hebben. C'est ceci, en fait, mes ententes. Donc ça, c'est mon mailing. Voilà. Donc c'est des spots très courts, très directs, qui se passent en 3 phases. Donc c'est un jeune qui a un rond, donc le rond qui symbolise l'attente, il se demande ce que c'est, et ça fait un fou. Donc voilà. Het moeilijkste reclame maken is korte reclame. Hij heeft strategie, heeft de juiste media's gekozen, heeft erover nagedacht, heeft heel de campagne heel goed gedeclineerd. Het is een eindwerk, ik vind het toch wel de juiste mensen uitgekozen. Al die uitwerking, ik bedoel van materiaal, presentatie. Ik ben wel... Daar zit iets in, hè. Toch benieuwd, hè? Benoît, enchanté. Donc voilà pour mon jury de fin d'études. J'ai réalisé une campagne sur le chocolat Jacques, les tablettes crème. Zeg, ik vond dat het echt met dat blondje niet correct werd. Maar waarom niet correct? Nee, Mais tu te vois quoi dans... Si tu pouvais avoir vraiment le choix de travailler dans une agence, tu te verrais Je serais comme... une créative. J'adore trouver des concepts et essayer de retrouver des idées. Nee, ik vond het goed gerealiseerd. Ik vond die misschien qua concept niet zo sterk, maar die was grafisch wel goed. Vind je dat? Maar kijk, voilà, maar daar zijn we mee eens. Grafisch, wie zei dat zullen? Ik grafisch... Van die van jou, dat was... Ja, het probleem voor mij, die banaangedoe open, dat heb ik al 15 keer... Maar dat was geen banaan. Het was geen banaan, het was een boterham. Ja, boterham in de vorm van een banaan. Maar dat fruit geopend en daar heb je freshness in, of product in, ik heb de indruk dat dat 15 keer al gezien geweest is. Alors la réaction des étudiants, c'était d'abord d'être surpris parce que c'est pas souvent qu'on a un projet comme ça qui est proposé. Et ils sont un peu étonnés, ils sont un peu dans l'inconnu, mais je pense que ça peut être très intéressant pour eux de commencer ça et d'essayer de se faire connaître et d'apprendre le métier via ce projet-là. Okay. We gaan één ding problemen hebben, dat is in taal. Heb je al die accenten, die leukste accent. Als je aan stalen ging, amai, dat is precies... Jongens toch, steek een West-Vlaming met een Luikenaar samen, het gaat plezant worden. Donc je pense que les étudiants, ils ont un peu peur de l'inconnu. Ils ont peur aussi de savoir s'ils auront le niveau suffisant par rapport à ce qu'on va leur demander. Il faudra attendre qu'ils aient un peu démarré dans le projet et puis ils vont être à l'aise. Et je pense qu'ils auront vraiment le talent suffisant pour montrer qui ils sont. Voilà. Outre l'examen des projets, des activités ludiques sont également organisées pour les étudiants. Beetje kalm, hè? Ik beslis wanneer dat er wordt geapplaudisseerd. Goedemorgen allemaal. Eerst en vooral heeft er iemand onze stagiaire gezien. Ja, beste mensen, als het u niet interesseert, er zijn mensen die willen zitten, die de anderen mogen weggaan. Hè? Geen enkel probleem, hè? Jullie zijn op zoek naar een stage, blijkbaar. Wat is er? We zijn dingetje vergeten. Welk dingetje? Ja, dingetje.
waar is ze dan? Ja, ze is koffie gaan zitten. Ja, maar die haalt hij dan gaan straks pissen buiten de gang en dan gaan we nog klachten hebben van mevrouw Liesje! Allee, waar zit die nu? Dus ik en Sydney die dan als honden binnenkwamen en Wout en Benoit die dan de neurtige reclamemakers waren. Wij lopen al jaren met stagiaires mee. En wie niet beter een aan, effectieve Dienske. stagiaire mee te nemen als voorbeeld om jullie natuurlijk aan te tonen hoe ongelooflijk onze stage wel is. Ze kon weer niet Kom, wachten. hè. Dienske, aast u. Ze was weer aan het eten en ze kon weer niet wachten op ons. Hè. Kom maar, Allee, ja. kom maar. Allee, Op. kom maar hier. Allee, niet zo treuzelen. Kom, geef dat ding niet. Je moet dat blokkeren, ik heb u dat al gezegd. Dan kort houden kom. en dan kun je voilà. Dan heeft geen lessen. Voilà. Goedemiddag, Dingske. Goedemiddag. Wat heb jij dit jaar geleerd bij ons in het agentschap? Goeie koffie te zetten. Goeie koffie te zetten, beste mensen. Heel belangrijk. En wat heb je nog geleerd, Dingske? Kopietjes maken. Kopietjes maken. En niet alleen maar gewone kopietjes, hè? Recto verso. Recto verso, beste mensen. Ongelooflijk. Ga zitten en pas op, doe er een boekstorm van, want straks heeft ze nog Pas op voor de draad. Beste mensen, het is duidelijk. Iets praktisch dat we niet mogen het oog verliezen, is dat we nu 3 stagiaires hadden en in het agentschap paste dat. Maar nu gaan er daar misschien 6, 7, 8, 10, ik weet het niet, bij komen. Duidelijk dat we niet in ons eigen huidige agentschap 10 of 5, zelfs 5 studenten kunnen bijnemen. We zitten nu echt limiet, hè. Hebben we daar een optie binnen het dansaarcentrum? Bon, er zijn ruimtes, hè, maar... Il y a juste un bureau qui se libérait à côté de nous, donc c'était assez grand espace. Twee keer zo groot. 2 keer zo groot als bij ons. Ah. We kunnen eens gaan kijken. We gaan even plannen gaan zien van het nieuwe agentschap. En we komen binnen 10 minuutjes terug. Goed? Entre-temps, les projets se concrétisent. Dat is het klein kotje hier, hè. Ja. 3 muren gaan weg. 1, 2, 3. Die ook weg. Ja. En dan op de plaats waar we nu staan, komt de vergaderzaal. Oké, goed. We gaan even naast. Ja. Bienvenue chez 6+1. Crea, het onthaalginder van 6+1. De lounge, pain quotidien tafel. Die muur is open, die muur is open. En daar de fotostudio, die grote ruimte. En ons ingang van ons agent, van 6+1, gaat daar. Is daar. En het agentschap van de studenten, dat is die ingang. Yes. Oké. Goed, laten we nu even naar de studio gaan om eens te zien hoe dat we het gaan doen voor de eerste selectiedag volgende week. De 26e. 26e. Ja. Goed. Okay. All right. Ja. Bon. Hier is nog wat werk, hè. Ja. Volgende week zaterdag. Dus ik stel voor dat we 4 ruimtes creëren. Hier die 4 vlakken. Dan kunnen we hiervoor wachtruimte, de corridor houden. En dan zo naar voorginder heb je de presentatie met de jury en 40 stoelen of zo. Op het einde moeten alle groepen, alle cases, een presentatie doen van 20 minuten. De tafel van voor met de juries. We zullen dan... Opzij, want zij gaan misschien van voor moeten staan met... Ik vind het hier wel leuker, ook voor de studenten, dat ze hier allemaal rondzitten. En, ik vind dat veel beter dan iedereen apart, want dan kun je niet zien, dan kun je de sfeer niet opscheppen van de preselecties. Ja, okay. En wat dan leuk gaat zijn, dat die mensen van Franstalig en Nederlandstalig samen kunnen praten, in welke school zit je en zo. En kunnen we daar ook wel... Ja. Naar die kaart gaan we dat laten staan. La semaine prochaine, dans Je suis pas ton chien, nous verrons comment se sont déroulées les présélections. 6+1 trouvera-t-il des candidats susceptibles de gérer leur propre agence de pub? Komt gewoon niet goed, ik ga gewoon...